It's all I wanna do. Yo, ik ben Chesto en welkom bij weer een keer een nieuwe aflevering of nieuwe video van Call of Duty Advanced Warfare hier op mijn kanaal Chesto. We spelen vandaag op de nieuwe map pack natuurlijk die uit is gekomen. Het is de laatste map pack die natuurlijk uit is gekomen voor Call of Duty Advanced Warfare. En hierna komt, sorry, natuurlijk Black Ops 3 uit. En we gaan gewoon spelen met de ASM 1 Magnitude of... Even kijken, welke is het? Ja, Magnitude. Met gewoon de gouden camo erom. Want ik heb nog steeds geen SG44. Die wil ik wel eventjes gaan halen. Maar we spelen op de map Quarantine of zoiets. Ik weet niet hoe de map heet. Het is een van mijn favoriete mappen in ieder geval. Van deze DLC. Omdat ik hem best wel chill vind. Dus, laten we nou je blauwe duimpje omhoog achter. Dat helpt natuurlijk enorm. We kunnen gaan kijken of we een beetje relaxed kunnen gaan. In dit potje. Oh, kut, er wordt genaaid, zou ik ook bij nijven. Maar, mensen hebben natuurlijk nieuwe wapens. Blunderbus, STFO en de STG natuurlijk. Sniper en een AR en een shotgun. Die zou ik ook best wel graag willen. Dus hopelijk hebben we vandaag opname luk en krijg ik hem uit een supply drop. Oké, ik pak even deze blunderbus op. Kunnen jullie even zien hoe aged dit wapen is. Oh, dan word ik in mijn rug genakt terwijl er daarin stond. Shit, man. Even kijken om gewoon een chill score kunnen gaan neerzetten. Dit is de eerste keer dat ik weer Advanced Warfare speel. Überhaupt. Na. Black Ops 3. What the fuck? En na fucking. Black Ops 2. Dus het is echt gewoon weer wennen voor mij. Dus als ik negatief ga. Dan boeit het me echt geen ene kak. Want dit spel is echt gewoon AIDS. En jij moet wel hebben. Ik ga me. Oh kut. Ik had mijn verkeerde klas gewoon aangespet. Ik had. Hoe heet dat? Rapid fire erop gezet. En dat. Oh! Wordt in mijn rug gepakt. En daar speel ik niet altijd mee. Het is gewoon voor kleine maps was die clash. Dag al, vandaar dat het niet zo goed ging. Team met hij ligt daar. Ja, lekker. Let's go, zo doe je dat. Oh! Friendly UAV above. Let's go. Gooi gewoon de UAV erin. Ja, jou zag ik door de tree detection houden. In mijn rug. En die blunderbus kan toch niks. Pakken we wel voor de gein. Oké, okay, ik kan mijn system hack. Oh, geen maar deze. Zo, die wapen is chill, jongen. Die wapen, dat wapen is chill. De STG. Nog 90 punten heb ik me. Nog 30 punten heb ik me. Warbird. Dan gaan we wel lekker. Dus ik probeer even die te halen. Let's go, Warbird is binnen. Zo, die kan al gelijk in natuurlijk. We gaan gewoon even met dit wapen spelen. We hebben gewoon een team streak. Nee, niet ook gaan. Let's go. Zo, daar hebben we geluk. Dit wapen is echt gewoon super chill. Daarom wil ik hem gewoon zo graag. Want hij gewoon zo chill is. Ik zit om 15 streak gewoon. Zullen we gewoon proberen een visjes te gaan halen? Nee, kak! Waarom zeg ik dat nou? Oh my god, jongens. Altijd als ik in een video zeg, zullen we een nucle halen? Zullen we een visjes halen? Zullen we een D-Nable halen? Ga ik gelijk de eerste kill die ik daarna wil maken, ga ik gewoon dood en ga ik gewoon nog een keer dood. Ah. Altijd heb ik dat. We gaan echt gewoon lekker gewoon. Voor de eerste keer gewoon weer een keer. Advanced Warfare überhaupt na, ik denk 2-3 maanden of zo. Nou, dat is ook weer niet zo. Hoe lang heb ik geen Advanced Warfare geüpload? Wat? Die blunderbus! Oké, hij kan dus wel wat. Dan lullen mensen gewoon op YouTube dat die het niet kan. Hij moet ook reloaden, hij moet ook reloaden. Teammate, pak hem dan!
Zo, teammate, jij bent echt scheef, jongen. Maar hij had deze sniper als goed is, of niet? Heeft die, ja, teammate had hij opgepakt. Fuck's sake. Kom, we gaan dit wel hard winnen. Zo, maar we warpen dat wel even een paar mensen geklaard, man. Ja, jammer, joh. Wow. Wat? Hij pakt me nog met zijn RWE. Nee. Met zijn kut, hoe heet dat ding ook weer? Emon Irons. Dat was hem. Ik was even de naam vergeten. Dat kan wel eens gebeuren. Je kan wel eens de naam vergeten, hè. Komt er weer met die blunderbus. Jammer, joh. Nu heb ik jou wel. Oké, nu ga ik proberen iemand te killen met deze blunderbus. Ja, en ik krijg een hitmaker. Zie je? Ik krijg altijd een hitmaker met dat wapen. Ongefuckinglooflijk is het toch, jongens. Nu hebben jullie het gewoon gezien. Want die gozer die killde maar net ook met die afstand gewoon, hoor. Dus ik weet niet. Het is echt gewoon klinkklare bullshit, dit. Kom maar. Huppakee. Kom maar, heb jij die SG-drone? Help me, help me, help. Ah! Geef me je bal. Wat is dit dan voor Ezra? Is dit voor een raar ding? Ik heb de final kill met het kutwapen, jongens. Deze save ging automatisch inzoomen of zo. Kijk maar. Ik deed niet namelijk. Maar jongens. Mocht je het nooit hebben deze video, laat dan alsjeblieft je blauw duimpje omhoog achter. Natuurlijk 26-11 is ons eindscore. Gewoon prima. Voor de allereerste keer na 2 maanden, geloof ik, als we ons warfte hebben gespeeld. Dus jongens. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Abonneer voor meer. En hoop ik jullie ook te gaan zien bij de video van morgen. Dus heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Laters!